een aantal promsconcerten vond Fanfare Concordia het tijd voor iets anders. En in de uitverkochte zaal 7 werd vrijdagavond Music and Bites georganiseerd. Nou, we willen een keer wat anders doen dan anders. Je hebt vaak die zondagochtendconcerten. En je wil toch wat meer beleving toevoegen aan de muziek. Dus we hadden gedacht om iets anders te regelen hier in zaal 7. En dat betekent muziek en een hapje erbij. Ja, dus we hebben blokjes zeg maar, van elk werelddeel. En per werelddeel hebben we muziek die erbij past en ook een gerechtje wat daarbij past. De hamburgers bij Amerika, we hebben Antarctica gehad waar een toastje met zalm langs kwam. Azië met een lumpia natuurlijk. Ja, en zo meteen hebben we nog Europa en Zuid-Amerika en Afrika. Concordia werd voor deze gelegenheid op het podium aangevuld met zang en toetsen. Is het zo dat jullie nou ook andere muziek spelen dan dat je in zo'n zondagochtendshow doen? Ja, zeker. Normaal heb je meer toch de klassieke fanfarestukken. Wel een beetje populair, doen we ook vaak wel voor de jongere leden. Maar hier heb je ook zeg maar met zang. Dus je hebt en fanfarestukken en stukken met zang die echt heel populair zijn, zeg maar. Wat zijn dat mensen uit Wansum die zingen? Kira, die komt oorspronkelijk uit Wansum. En de anderen komen niet uit Wansum. En dat is Ees, Fred en Nicole.